Goedemorgen. Een hele goede vreugdemorgen moet ik zeggen. Welkom wie hier Zittert. Vlogjes over Zittert. En dat gans in het plat. Dit ben ik. En hier is het allemaal begonnen. Filmpjes maken met de vastelavond. Want mijn broertje, die was stadsprins. En ik was wel eens benieuwd wat dat inhield. Kijk, en dan zit het vast. Dit is de voorkant. Klopt. Dit een kiekje, dit is een kiekje. Dit is een kiekje. En dat was wel wat. En net misluid. Welkom bij die grote lijstmeestershow. Kijk eens met daar. Hier zitten. Samen aan het pret. Wat is dit in feest? Wat is het met een big kiek feest? 3 keer de hand. Dit is ongelooflijk. Jongens, go. En doe je altijd prins het beste, hè? Nee joh. Oh wacht, bieden maar het beste. Dat is het werk gelaten, ze werkt dan. Bravo! Hallo! Hey! Oh, hey! We staan er dan. Eindelijk in de versie wie het terug, namelijk de prins en de meisje. Het is een professionele carnaval vandaag. Hij is prins af. Oh, het is gedaan. Het is gedaan. En we kennen nu, weten allebei van CVGG. GG. Gewoon gezellig. Gewoon gezellig. Dat het heel speciaal is. En ik ga ook nu even door de deuropening laten zien, want het is super druk. Kom met. Ah, kom. Kom, loop aan. Dat is zo, let op.